het heus niet het einde van de wereld door. Het is maar een souffleetje. Het is maar een souffleetje. Wat een detail voor andermans werk. Nou, we doen ze normaal. Jongens, alsjeblieft, hou er eens even mee op. We kunnen toch wel beginnen zonder hem? Nee, ik wil dat hij zich schuldig voelt. Ja, wat is nou het belangrijkste? Dat Rick zich schuldig voelt? Of dat ik zit te geven van de honger? Daar moet ik even over nadenken. Nou, dan word je hartelijk bedankt. Ja. Dat is toch niet te geloven, die jongen. Die doet maar. Hij leeft er maar op los. Komt en gaat wanneer die zin heeft. Het is hier geen hotel. Nou, dat valt nogal mee. Hij heeft laatst beloofd dat hij in de toekomst meer voor Doe zal zorgen. Ja. Komende weekend zal hij hem uitlaten te eten geven. Dus er is een begin. Dan hoop ik dat hij Doe met meer respect behandelt dan mijn soufflé. Als hij eens wist wat voor werk ik daaraan had gehad. Ja. Nou ja, opa, als hij mislukt, dan bellen we toch gewoon de pizzalijn. Oh, de pizza. Hoi. Hoi. Is dat het enige wat je te zeggen hebt? Hoi. Hi allemaal. Zo beter. Rick. Je weet dat ik een soufflé heb gemaakt. Je weet hoeveel werk ik eraan heb gehad. Als die nog 1 minuut langer in de oven had gestaan, dan had ik hem in de vuilnisbak kunnen gooien. Jongen, ik ben benieuwd of Erik Clapton ook zo'n gezeik als een kop krijgt na een dag hard repeteren. Ja. Jij had beloofd tussen om 7 uur thuis te zijn. Gadverdekker, is dat warm. Ik ben een artiest en artiesten kunnen nou helemaal alleen maar werken als ze niet voortdurend aan de tijd hoeven denken. Stiptheid is een van de hoekstenen van onze samenleving. Ja, ja. Als jij iemand laat wachten, als je te laat bent voor een afspraak, dan betekent dat dat je je eigen tijd belangrijker vindt dan degene die je laat wachten. Zo, Rick, denk daar maar eens over na. Kop dicht, Anna. Zo, relax, Rick, jij bent altijd te laat. Jij niet al? Nee. Ja, bijna nooit. Ja, afspraak is voor mij een heilig verbond van vertrouwen. Dat vind ik nou zo leuk van jou. Jij neemt het leven nooit te serieus. Nee. We hebben zonder dolle, we hebben gespeeld vandaag niet te weinig. Ik had een nieuw nummer geschreven. Ja. Daarvoor ging iedereen helemaal uit zijn fles. Oh, iedereen? 4 leden van de band? Heb je ook dranghekken moeten laten plaatsen, Rick? Oh, lachen allemaal. Maar volgend jaar rond deze tijd zit ik wel mooi in Los Angeles om een Grammy in ontvangst te nemen. Ja, als je dan maar niet te laat bent voor de ceremonie protocolaire, hè? Nou, ga dan maar eten, Grammy. Hey, is er wat mis met de alarm? Nee, ik ben Dave van Test. Ik hoorde net op de radio dat je dat minstens 1 keer in de maand moet doen. En ook dat je alle binnendeuren op de begane grond op slot moet doen. Oh? Ja, ja. Dus dat alarm gaat zo af? Ja, anders kan ik het niet testen. Ja, dat begrijp ik wel. Maar moeten we mevrouw Meijer niet even waarschuwen? Ah, zei, ja, het zijn voor die 3 seconden. Dat kan mevrouw Meijer zelfs niet erg vinden. Hè? Alsjeblieft, zeg. Ja hoor. Dag mevrouw Meijer. Ja, nee, we waren het even aan het testen. Nou, maar dat kan ik me voorstellen. Potverdriezer. Ja. Maar wat is het toch altijd een vreugde om uw stem weer eens te horen. Ja, dag mevrouw Meijer. Dat was mevrouw Meijer. Wie was dat, Piet? Nee, dat was mevrouw Meijer. Waar is de brand? Nee. Jongens, ik was alleen het alarm even aan het testen. Luister. Vanaf nu moet iedereen die het huis als laatste verlaat niet alleen het alarm aanzetten, maar ook alle binnendeuren op de begane grond op slot doen en de sleutel onder de mat van de voordeur leggen. Tegen de tijd dat je daarmee klaar bent, is de eerste alweer thuis. Inbraakpreventie is een ernstige zaak, Rick. De gemeente heeft een campagne opgezet en ik heb besloten daar mee te doen. Als oud-burgemeester van het mooie plaatsje Veren ken ik mijn verantwoordelijkheden. Mooi, dan ga ik bij Bart onze drummer slapen, want dat betekent dat we kunnen repeteren zo vaak als we willen en wanneer we maar willen. Nee, wacht nou eens even. Hoe moet het dan met Does? Does? Ja, natuurlijk. Je hebt beloofd dat je voor Does zou zorgen dit weekend. Je zou hem uitlaten, je zou hem te eten geven. Nou, doe me een lol, opa. Je kan toch niet van Does verwachten dat hij bij de repetities gaat zitten? Hij is Yoko Ono niet. Nee, maar waarom niet, Rick? Die Bart die heeft toch zelf ook een hond? En ik denk dat Does het er hartstikke leuk zou vinden. Trouwens, het is ook heel goed voor jullie moraal, hoor. Want jullie fans die zijn namelijk beesten, dus vallen die honden ook niet op. Ik krijg spijt van dit soort opmerkingen als ik later rijk en beroemd ben. Maar je hebt nog 1 kans om het goed te maken. Pas jij voor mij op Does. Ja, dag. Doe ik echt niet. Dat moet jij doen. Nou. Grote goden. Hey, is Piet. Hallo. Hallo. Oh. Anna, ik hou van je. Ga je met me mee? Waarheen? Naar het andere eind van de wereld? Nee, Tuschezit. Doorn in mijn mond, sorry. Terschelling. Kunnen we ook lekker op het wat wandelen? Ja, dat lijkt me hartstikke leuk. Nou, Rick, je hoort het. Ik moet op Piet passen. Nee, ik ga met je mee. Nou, jongens, ik ga mijn backpack pakken. Ja, maar dan ben je 120 seconden uit mijn zicht. Dat overleef ik niet. Oh, nou ga dan met me mee. Oh.
Nou, verliefd zijn is keihard werk als ik het zo zie. Ja, als je verliefd bent op Anna Bol wel, dat is een bovenmenselijke inspanning. Ja. Hey, heb je het opa snel al verteld? Nee, nog niet. Nog geen gelegenheid voor gehad. Aha. Echt niet. Wil je dat ik het doe? Nou, nee joh. Ik vertel het na Terschelling, oké? Okay? Ah, zullen we Does dan toch maar meenemen? Ja, laten we het nee, dan maar dat moet je niet doen. Waarom dan niet? Dan krijgt hij nooit enig verantwoordelijkheidsgevoel. Jij had met hem afgesproken dat hij op Does zou passen. Dan moet hij dat doen. Oké, ik heb het begrepen. Het is al goed. Sorry, Does gaat niet door. Baasje Rick zal je uitlaten. Voor ja. De zekerheid, als je weggaat, alarm aan en binnendeuren dicht. Zo. Ja. Gaan we. Ja. Hey. Als je weggaat, alarm aan en binnendeuren op slot. Nee. Dat is voor de laatste die weggaat natuurlijk, hè? En dat is Rick in dit geval. Rick! Als je weggaat, alarm aan en binnendeuren op slot. Sleutels onder de mat van de voordeur. Heb je me gehoord? Kom voor de bakker, opa. Goed. Oké, nou, wij gaan. Veel plezier, jongens. Ja, veel plezier. En wees voorzichtig, hè? Hoe bedoel je dat, opa? Nou, voorzichtig zijn als je op zo'n wat loopt, dat je niet overvallen wordt door de vloed. Oh ja, nee, we zullen wel uitkijken. Ja. Maak je zich geen zorgen. Het weekend. Hey, ja, veel plezier, hè? Ja, dat bedoelde ik niet, hoor. Maar nou ja, goed. Kleine kinderen worden groot, hè? Wat ben jij toch een filosoof, Henri? Ja. Harry. Oh, zeg, wat is dit? Zo, zeg, dat is zwaar. Daar krijg ik het warm van. Ja, maar wat is dit? Nou, wijn. Dat heeft u zelf aan mij besteld. Weet u wel, tegen inkoopprijs. Maar... Oh, nee, mijn Chateau L'Église. Ja. Oh, bravo, zeg. Die gaan we meteen in de kamer zetten, hè? Moet ik de deur open? Ja. Neem jij ook een keertje, Willem. Want onze vriend hier is kennelijk totaal uitgeput. En wees een beetje voorzichtig, hè. Het is geen kratje pils. Ja. Ik weet er alles van, burgemeester. Zo. Denk op de trap. Ja. Hoi, Bart, met mij. Ik kom wat later en ik neem Does mee. Nee, niet mijn vriendin, mijn hond. Ik kan niet fijn met die van jou spelen. Nee, niet met je vriendin, met je hond. Ja, onwijs lachen, ja. Doei. Ah, Doesje, kom maar mee. Vierien. Als je weggaat, alarm aan en binnendeuren op slot. Oké. Doesje, kom. Oh, wacht. Alarm. Zeg, wanneer kun je dat nou drinken, meneer Wuis? Jaartje of 2, 3. Ja, moet even op trotrust komen, hè? Ja, maar zo lang zal het heus niet duren bij meneer Buijs. Nee hoor, laat maar gauw weggaan, zeg. Ja. Nee, voor ik er eentje verkracht, zeg. Die deur zit dicht. Nee joh, die klemt de kijk wel even. Maar welke klojo doet nou die deur toch op slot? Oh, dat is Rick geweest. Die dacht natuurlijk dat we weg waren. Nee, toch zeg. Ja, wij hebben geroepen dat we weggingen. En toen kwam jij ineens met die wijntjes aan. Toen zijn we toch gebleven. Toen... Wat heeft dat er nou mee te maken? Dan doe je toch de kelderdeur niet op slot? Jawel, dat moest van Harry. Dat was een idee van Harry. Ja, dat is misdaadpreventie. Hè? Als je alle binnendeuren op slot doet, hè, dan creëer je extra barricades voor de inbreker. Ja, wat een gelul. Zeg, als je helemaal de buitendeur open hebt, is de rest een fluitje van een cent. Hier spreekt de expert. Hè? Nou ja, schrijf wat een onzin. Dat ding moeten we toch open kunnen krijgen met z'n drieën. Met z'n allen tegenaan. Kom, daar gaat hij. 1, 2. Nog een keer. Jongens, nee. Vergeet het maar. Dat is niet genoeg. Harry, we zitten vast. Ja, maar hoe kan dat nou? Ja, over een uur gaat de winkel dicht en het is zaterdag. Nee, als de nood ten hoogste is, is Harry nabij met zijn mobiele telefoon. Ah. Die zit in zijn zak in de keuken. Ach, nou ja. Nou. Ja.
Daar zitten we dan, hè? Zitten we dan. Mooi vast. Ja. Dat is allemaal uw schuld, meneer Steven. Nou, dat vind ik niet redelijk. Dat is onzin. Wat zou het eruit zeggen als hij niet net op het verkeerde moment weer was gekomen met die wijn? Nou, dat geloof je toch zelf niet? Dat is allemaal de schuld van die nitwit. Ja. Die u heeft wijsgemaakt dat je de binnendeur op slot moet doen als je weggaat. Nou, dat is mooi. Geen nitwit, hoor. Nee, want als je er niet uit kan komen, en zo moeilijk, dan is het ook net zo moeilijk om erin te komen. Ja, nou, niet als je je spullen bij je hebt, natuurlijk. Ja, heeft u de spullen bij u dan? Nee, die heb ik thuis. Die heb ik een paar jaren geleden al weggedaan. Oké, jongens, dit schiet ook niet op. We moeten aan iets constructiefs gaan denken. Ja. Wat zou jij denken als wij eens een flesje openmaken? Zeg, dat vind ik een goed idee. Dat is Charles. Nee. We kennen een aardig tijdje vooruit. Maar nee, meneer Stevens, dat is een Château L'Église. Er moet aan bepaalde voorwaarden voldaan worden. Wil je die gaan drinken? Dat heb ik u net uitgelegd. In de eerste plaats moet hij rust hebben. He? Eerst rust hebben, dan moet hij op kamertemperatuur gebracht en dan gedecanteerd in een kristallen karaf. Ja, wacht nou eens even, Harry. Dit is toch een noodsituatie? Weet je wat, dan nemen we er zo eentje. Ach, en dan denk je gewoon die kristallen karaf erbij. Ik zeg, jongens, mag ik even gebruik maken van deze klerenhanger? Hoezo, waarom? Nou, dan ga ik daarmee proberen dat slot open te prutsen. Ah, zie je nou wel, dit is nou de echte vakman, hè? Die heeft zijn spullen niet nodig, die kan improviseren. Ja, bedankt voor het compliment, hè? Ja. Kijk, het is natuurlijk geen Château L'Église, hè, maar dit kan het moraal misschien wel een beetje opkikken, hè? Waar is de keukentrekker? De keukentrekker? Je wil me toch niet vertellen dat de keukentrekker in de keuken is? Die is in de keuken. Hey, Claire. Hey, Anna. Jij bent verrassing. Hoe komen jullie hier zo verzeld? We zijn op weg naar de Schelling. Oh, we moesten even kijken hoe het met de zeehondjes was. Wat leuk. Ja, perfect met ze. Ja. Overigens, met mij gaat het ook heel goed. Dank je wel. Sorry hoor. Hé, hey, kijk. Hij kent me nog. Hi. Hallo. Hallo. Teringen, ik krijg het niet voor mekaar, hoor. Ik ben toch echt niet meer zo'n meester-inbreker als u wel dacht, hoor, meneer Buijs. Nee. Ik ben er te lang uit. Nou, dat helpt ook niet. Hallo, hier is Harry. Is er iemand aanwezig daar? Help! Nou, dat helpt ook niet, ben ik bang. Harry? Wat dan? Hier heb je je kurkentrekker. Hoezo, wat bedoel je? Laat jij maar eens even op. Ja, laat jij maar eens even op, zeg. Wat gaan we doen? Dat zal ik je laten zien. Alsjeblieft, zeg. Ja. Ja, doe jij wel voorzichtig, zeg. Ja, hou eens op met je goede raad, meneer de burgemeester. Nee. Jongens, let op de... 1, 2. Nou, ja. Hey. Bravo! Hey. Ja. Bravo. Het is weliswaar geen Château L'Église, maar deze mag er ook best zijn. Geef thuis eens even voor een second opinion. Hebben we hier ergens glazen liggen? Nee, we drinken gewoon uit de fles. Uit de fles? Is dat dan wel hygiënisch? Nou, nemen we ieder een fles. Oh ja. Nou, natuurlijk. Dat is een goed idee. Ja. Zeg, wat hoor ik nou? Ja, dat is het geknor in mijn maag. Oh. Ja. Ja, ik dacht al, wat had me, hoor ik toch een soort van gerommel. Nee, maar het lijkt wel een Vesuvius of zo. Ja, dat begrijp ik. Maar als ik een lege maag heb, dan knort die. Ja, we zullen inderdaad toch ook iets te eten moeten vinden. Ja, dan hebben we nog een ander probleem. Vertel. Ja, nou komt dadelijk de tijd dat ik natuurlijk moet pissen. Nou, en waar doe ik dat? Oh, maar dat is een zeer interessante vraag, zeg. Bij mij nog niet acuut, maar inderdaad. Dan moet je flink doordrinken. Ja. Dan kun je het in de fles doen. Hey, dat is in de lege fles. Hier, alsje. Hey, hoe is het met je studie? Bevalt het nog een beetje in Utrecht? Ja, absoluut. Het wordt steeds leuker en leuker. En met Piet doe ik natuurlijk een hele hoop praktijkervaring op. En wordt het ook steeds leuker en leuker? Ja, zeker weten. Ik ben zwanger. Je bent gek. Gefeliciteerd! Nee, we zijn er hartstikke blij mee. Oh, wat zijn de opa's ervan? Die weten het nog niet. Ja, we weten het niet zo goed hoe we ze het nou moeten vertellen. Hey, laten ze gewoon hier komen, joh. Dan vertellen wij het aan de dolfijnen, dan kunnen de dolfijnen het aan de opa's vertellen. Ja. Het zijn fantastische gesprekspartners te zijn. Hey, doe het lekker zelf. Ja, van de dolfijnen blijf je af. Zo,
Ik krijg nou echt wel een beetje honger, hoor, jongens. Nou, een kleine geitje zouden we ook wel ingaan, hoor. Geen kleine geitje, een grote geitje ook. Lekker bordje met boerenkool, sappig rook. Willem, hou op, alsjeblieft, zeg. Oh, ja, we moeten iets hebben om de geest te verzetten. De niet aan te denken, doe eens iets met de televisie. Oh, dat is een goed idee. Ja. Ja. Luisteren. Luister maar naar mij. Niets aan de hand met Bart. Oh nee, hè? Oh nee! Oh, doe dat weg! Oh nee! Ach jeetje. Nee, weer eten! Doe weg! Zet het nieuws aan, dan vind ik veel wat. Met de komst van de richtlijnen van de Europese Unie voor roomproducten gingen bij het gebak van deze bakkerij in. Shh. Oh nee. Weg uit! Ja, ja. Beseffen jullie eigenlijk wel dat wij hier vastzitten tot eventueel Anna of Rick thuiskomen? Ja, dat weet ik allemaal. Zeg, zou Nicole jou niet langzamerhand een beetje gaan missen? Ja, natuurlijk missen mijn. Iedereen die mij een beetje kent, die mist mij. Want ik ben tenslotte het licht in deze zo verdere duistere wereld. En waarom zou je dat licht dan onder de korenmaat laten schijnen? Ja. Nou, even zonder dolle. Mijn mobiele telefoon ligt natuurlijk boven. En dan gaat Nicole bellen en dan krijgt ze geen gehoor. En dan belt ze natuurlijk weer Jopie. En die gaat kijken in een café. Ja. Als hij dan in 3 cafés is wezen zoeken, is hij vergeten wie die nou eigenlijk had moeten zoeken. Afijn, als dan mijn geraamte na een maand in deze kelder wordt gevonden, dan krijg ik nog op mijn sodemieter dat ik niet gebeld heb. Let op, hoor. Ja. Heerlijk, hoor. Nee, dan gaat hij weer, jongens. Het is wel een erg lekker hoor. Hey. Lekker. Ja, lekker. Hebben we daar nog meer van eigenlijk? Ja, maar hallo, let een beetje op. Ja, joh. Want op een lege maag zo'n flesje, dat komt pittig aan hoor. Ja, dat kun je wel zeggen. Wat heb ik hier? Kijk nou eens, joh. Wat? Hebben jullie muizen? Nou, als de nood het hoogst is, is de redding nabij. Ja, kaas en wijn, de perfecte combinatie. Nee joh, ben je gek, gewoon even wachten. Tot die muis die kaas opvreet en dan opeens... Wat dan? Pats! Hey. Wat bedoel je nou? Nou, dan vreten wij die muis op. Oh. Hey. Daar is over nagedacht. Ja. Nou, moet je opletten. Daar gaat hij hoor. Zo. Ja. Zo. Oh, wacht even. Dit vraagt om een zeer speciaal ritueel. Zeker in jouw toestand. Oh, wat dan? Machtig. Niet te tillen. Nou, bedankt zeg. Jij weet ook hoe je een meisje compliment moet maken. Hier, vangen. Oké. Nou, ik weet niet of ik dit wel zo'n vrouwvriendelijke actie vind, hoor. Het vrouwvriendelijke komt nog. Oh. Wow. Au. Wat is er? Oh, mijn rug. Je rug? Zeg, is er nog geen muis te vinden die in die val wil trappen? Ja, je kan op niks meer vertrouwen in dit leven, hè? Jongens. Ik ga het even de aardappels afgieten, hoor. Aardappels? Wat voor aardappels? Nee, hij moet pissen. Hier, een lege. Okay. Ja. Goed mikken, hè, meneer Stevens. Oh ja, dat is lekker. Dat heb ik weer, hoor. Wat? Ja, eerst hebben we niet genoeg opgepast. Maar nu, in mijn toestand, hoeven we niet meer op te passen. Maar in jouw toestand valt er helemaal niks op te passen. Zo is uw beurt, meneer Stevens. Hier is nog een leeg toilet. Ja, fijn. Kijk eens, hier heb ik... Honger! Mooi. Hoeveel punten zou dat zijn? Ja, weet ik veel. Stil! Niet bewegen! Kijk, daar zit een duif. Oh, schrijf een briefie. Kijk, waarom? Nou, dan kan je zijn poot binden. Ben jij nou gek? Gewoon even rustig wachten, vangen en dan slachten. Hoe komt dat beest hier, zeg? Nou, dat raampje boven is toch open, daar? Ja, hem is... daar gaat hij. Hij komt terug, Tering, buisdutje de bek. Oh, het zijn zulke egoïstische beesten, hè? Vergeet het maar, hij is weg. Ja, zeg jij met aan de beurt. Ja, ik moet. Ik heb een woord hier. Kannibaal. Hoe vind je die? Laten we hopen dat het zover niet komt. Als we elkaar dan toch op gaan vreten, dan beginnen we met de oude meneer Buizen. Daar zit het meest aan. Ja, en hij is het lekkerste gemarineerd, hè? Ja, jullie niet, zullen we zeggen. Jongens, het is daar pittig koud. Ja, jij hebt zelf de verwarming op de nachtstand ingesteld. Ja, nou, dat was jouw idee, toch? Dat we een beetje zuinig met de energie zouden zijn. Ja. Weet je wat wij moeten doen? We moeten proberen een beetje te gaan slapen. Ja. Wel trusten. Wel trusten.
Ja, ik wil het niet storen, maar weet je dat je de hele bank in beslag neemt? Jazeker, ja, ja. Ja, en waar moeten Harry en ik dan naartoe? Weet ik veel. Is er nog een bank en de vloer en alles? De vloer? Waarom ga je zelf niet op de vloer? Omdat ik op de bank lig. Ja, moet je nou eens horen. We zijn met z'n drieën, er zijn twee banken. Ja. Waarom zouden Harry en ik nou op de vloer gaan liggen? Terwijl wij nog niet eens gevraagd zijn of we eventueel ook op zo'n bank zouden willen liggen. Ja, stel eens wat voor of zoiets. Nou, iets democratisch. We nemen allemaal een lettertje uit die schuilzak. En wie het verste van de A zit, die kan lekker op de vloer. Oh, leuk. Nou, ik heb erin. De U! Leuk! Ja. Even kijken. Alsjeblieft. Oh, ik heb de thee. En ik heb de K, dus ik ga lekker op de bank. Ja. Nou, als dit democratie is, dan begin ik de revolutie. En ik ga lekker leggen. Wacht eens even, ik heb nog een beter idee. Wat dan? We schuiven deze twee banken bij elkaar, dan gaan we met z'n drieën erin liggen. Beetje tegen elkaar op, dan krijgen we het lekker warm. Ja, ik hou er niet van als mannen tegen mij op liggen. Dat vind ik niet lekker. Ouderwets. Ja, dat is wat ik zeg. Heren, het lek is boven water. Kijk eens, wat even wat hier. Wij maken een katapult. Ik begrijp het, zeg hij. Ja, Widdy. Ja. En zoeken ze steen of zoiets. Een noodkreet, wij zitten vast. Ja. In de kelder. Van nummer 4. Ja. Zo. Hey. Is deze goed, meneer Bouwens? Ja, geef me hier. Daar ben ik de papier eromheen. Zo. Even hoor. Zo. Ja. En dat kan in de katapult. Ja. Okay. En naar links, Mick, kom je in de tuin van de beenbakkers... en rechts in de tuin van de meijers. Ja, okay. Ja. Klaar voor vuur. Daar gaat hij. Aan en vuur! Hey. Waar zou die terecht zijn gekomen? Bij de beenbakkers of bij de meijers? Nou, dat zullen we gauw genoeg weten, beenbak. Nee, maar wacht even. Stel je nou eens voor dat iemand die steen op zijn hersens heeft gekregen. Oh, joh, ga dan weg, zo'n klein rotkiezeltje. Ja, met zo'n klein rotkiezeltje heeft David Goliath op de knieën gekregen, hoor. Hey, jongens, ik zie een paar benen. Hij zit er ook. Hallo! Zit er lijf aan dan. Help! Hallo! Hiro! Hallo, bent u daar, meneer Paul? Oh, meneer Meijer, wat ben ik nou blij dat ik uw stem hoor. Heb u onze boodschap ontvangen? Ja, die was moeilijk te missen. Die kwam door de schuifpuin naar binnenzeilen. Dwars door de dubbele beglazing. Oh. Maar gelukkig stond mijn vrouw onder de douche, dus die heeft niks gezien of gehoord. Wat is er aan de hand? Nou, wat is er aan de hand? Wij zitten al vast. Ja, sinds vanmiddag. Oh, hoe komt dat? Nou, dat is nou niet zo relevant, meneer Meijer. Maar de sleutel van de kelder, die ligt onder de mat van de voordeur. En wacht even, hier is de sleutel van de voordeur. Geef eens even. En als u ons zou willen bevrijden, zijn wij u eeuwig dankbaar. Wacht maar tot u de rekening van de nieuwe schuifpuin onder ogen krijgt. Ja, dat is niet zo'n punt, want die wordt betaald door meneer Stevens. Wat, door mij? Ja, u heeft toch geschoten, nietwaar? Nee, dat meent u niet. Nee, dat is een grapje, zeg maar. Mag ik ook eens? Nee hoor. Nee, die rekening, die betalen we met z'n drieën. Zo. Meneer Meijer, wij zijn u eeuwig dankbaar. Nou, en op, ik voel me wel belachelijk hoor. Nou, verbaast me niks. Jongens, ik ben vrij. Zo eens. Kijk nu eens even. Paus Harry de Eerste. Ho, ja. Zo. Zo. Ik ben bang dat dit voor u is. Nee. Zo. Hallo, schat, met mij. Nee, ik ben meneer Buis niet. Ik ben het. Nee, het heeft geen zin om te dreigen met je man. Ik ben je man. Ja, geloof me nou maar. Wat ik hier doe. Hey, nou, wacht even, doen we zo. We gaan nou lekker.